Het onsjoch van Moene de Hoop in Dokkum is al meer als een ier oors dan het jette wijzen. Tijd om er eens even te jaren hoe dat correct zit. Nou, we zijn al langer dan een jaar dwaande met een restauratie van de Moene de Hoop. Omdat het gevlucht meer wie en de Moene die hier een goede opknapbeurt nodig en daar wordt aan werken. Een van de 12 jukken is intussen restaureren. Die oren mat van 4 kommen. Dat gebeurt bij een bedrijf in Limburg hier en al. En ja, daar moet je achter ons sluiten. Dus we moeten even wachten tot het zover is, dat het klaar is. We hopen dat er in juni nevens planning klaar is. En dan proberen we hem voor december weer te steken. Als het goed is, sjocht de Moene er dan in december waaruit zou het jet. Maar bij een restauratie van een Moene komt heel wat om de hoeken. Het is al hier houtwerk inwander. En dat wordt op een bijzondere wijze geersteld. Helemaal, en als de Joertendij betekent, dan komt Joertendij een kraan en je zet het spul op een ander. Maar toen in de tijd waren het al hier met vooroorlogse methoden om zo maar te zeggen inwander zetten en opmaken. En dat is ook heel bijzonder. Daarom ben ik nou echt nog steeds onderhoudsgevoeliger. Want er zijn al hier onderdelen die een soort onderhoud behoeven. Het rijtwerk wat we hier zeggen, dat vraagt altijd een soort onderhoud. En het houtwerk wat erin zit, daar zit wel plakken in die het regelmatig vanuit worden. En het schilderwerk is uiteraard ook belangrijk erbij. We hadden kap, die is wat scheef, dus die is weer wetter postzet. De roeren die binnen gerestaureerd en goed nijsjoen. En een daarvan wordt dus vernaaid. We hadden de Moene schilderen laten, het voegwerk is al hier nijsjoen. De stelling is opknapt, er zijn wat nieuwe stellingdelen opkwamen. En het vrijwillig moederwijzen, dat wil Banga nog jaren en jaren volhouden. Ik vind dit altijd levende skierdenis. En werken met waar en wien en maar ook het bewegende in de Moene, de rijden die te rondgaan, het krijkje en rennen van de Moene, machtig.